Hallo allemaal, welkom bij deel 1 van de middelbare school van Sims 4. Het is geen rectorietjes, maar het gaat erom. We hebben een vader, een moeder, twee zussen. Eén zus is ouder, en de andere zus is jonger. Dus dan gaan naar de grote school, en de andere gaat naar de lagere school. De middelbare school. Sorry. Dit is. Jennifer, zij is jongvolwassen. En hier hebben we Claudia, zij is een 10 jaar. Ik ben al voor de derde keer bezig gewoon met opnemen, want steeds ging er wat mis. Dus ik hoop dat het nu wel even gaat. Ik heb alles opnieuw geïnstalleerd. Ja, vriend van de winter, maar met mijn Capture Program. Dus daarom hebben we hier kunnen zien dat ze het alles gedaan heeft. Maar ze hebben eigenlijk ook al dat ding ingediend. Maar ja, ze hebben het niet meer teruggekregen, dus. Nee, ze hebben het al ingeleverd. Dat was in het deel van gisteren. Maar ja, het deel van gisteren, daar was wel geluid, een zwart beeld. En daar was geen geluid, maar wel beeld. Dus ik werd er helemaal gek van. Dus ik heb weer 10 afleveringen kunnen schrappen. Ik heb nu weer een test gedaan, die zag er goed uit. Dus. Maar ja, dat had ik voorheen ook gedaan. En, dit is, wat zullen jullie even uitleggen? Deze drie zijn mijn allereerste Sims die ik ooit gemaakt heb. Zij was eerst, en hij was tweede, en zij is een dochter van hun. Deze heb ik gisteren in de Creator Sim gemaakt en die is, ja, ik weet niet wat er aan de hand is met de Sims, maar als we haar nemen, kleindochter, broer, zijn dochter is. Dus ik weet niet wat er aan de hand is, maar zo beheert. Daar word je ook schaatsziek van. Wat? Heb jij je huiswerk al af? Ja. Je doet wel lekker aardig tegen je vader. Nee, dus gaan we lekker bij aan het huiswerk maken. Nee. En niet ouwe hoeren. Steve heeft ook gewoon werk. Hij werkt als clerk momenteel. Regina werkt ook. Ze is in het bedrijfsleven. Ja, en zij zit dan op het college. En zij zit op. De middelbare school. Je ziet hier een blauw tekentje. Dat betekent dat je gevraagd wordt of je mee wilt gaan naar school. Kun je kiezen met ja of nee. Maar wil je niet gevraagd worden, dan kun je deze aanklikken. Dan gaat hij eruit en dan wordt er niet gevraagd. Dan gaat ze automatisch naar school. Ik ga eens in de zoveel keer mee naar school. Niet elke keer. Maar de eerste keer ga ik sowieso mee. Ze hebben allemaal lokken te pakken genomen, maar dat is heel makkelijk. Want je krijgt een opdracht dat je een lok moet kiezen. Nou, dan klik je op die lok en dan zeg je dat je wil hebben. Nou, dan kun je hem versieren als je wil. Als je honger hebt, kun je er een appel uit halen. Maar dit zijn allemaal vampieren, dus die hebben daar liever dan niks aan. Zit nu niet de oude hoeren? Doe het al een uur voordat ze met hun huis weer klaar zijn. Dit is een standaardhuis in Copperdale waar het nieuwe pack zich bevindt. Dit was een huurhuis.
ik heb niet de familie eruit gegooid. Het is een huurhuis, maar die heb ik omgezet naar privé. Ik ben er toen zelf gaan wonen. Bij mijn eerste gameplay had ik deze had ik hem eruit gemieterd en had ik dit gekocht. Maar ik vond dit wat mooier, dus klaar. Ik was net tussen mijn vrienden gaan het spelen. Ik moest nanobotjes maken. Pff, wat een werk zeg. Ik heb zin om van iemand een heks te maken. En een dark angel. Jij bent gemeen, dus jij zou een dark angel kunnen worden. Maar dat kan niet eerder. Voordat ik 1,10 miljoen simoleons heb gevangen. Er zitten al een paar kleine dinges. Want dan wil ik mijn blokhuis kopen. Het zijn 3 blokken op elkaar gestapeld. Wat op het dak liggen allemaal. Zonnecollectoren, de dauwvangers staan erop, de windmolens staan op het dak. Allemaal in één netje. Oh, wacht, ik had het jou ook laten zien natuurlijk. Laten we even kijken, want ze zijn toch aan het oude kleppen. Nee, die niet. Dat was de verkeerde. Nee, die ook niet. Die. Dat zie je, dat ben ik. Dit is hem ook, maar dit is een goedkopere versie. Want die is lang niet zo uitgebreid als deze. Nou ja, je moet wel 50 bij 40 hebben. Dus ik zou met de tijd moeten verhuizen, maar dat doe ik als ze afgestudeerd zijn. Mochten we het geld dan hebben. En. Nou, dit is de buitenkant. Zoals je ziet, de dauwcollectoren staan boven. Daarboven liggen ook de zonnepanelen en de windmolens. Die staan allemaal op één plek. Move objects aanzetten, dus. Dit is beneden. Er zijn 2 ruimtes. Er is 1 ruimte in de kelder, die heb ik dichtgemaakt. Omdat ik een beetje gek werd van mijn sims. Dat ze steeds naar de toekomst gingen raden met dat tafeltje. Dus dat heb ik lekker onder de grond gezet. Dan kunnen ze er niet bij, want je kan het niet afzetten, want ze doen het op een afstand. Dus, ik weet niet of jullie het kunnen zien, maar dit is voor kinderen. Voor peuters. En hiervoor de tuin ook. Helemaal voor peuters. Er zitten speelattributen hier al. En hier ook. Allerlei speeldingen. En een bedje. En een tent. En weet ik veel wat allemaal. Dit is. Ja, het is een beetje donker. Maar hier heb je allemaal fitnessattributen. Je hebt er zelfs een bed nog. Want ik heb dit verhuurd aan een donor. Destijds met een LP van me. Nou, geen LP, maar een privé dingetje van me. Maar hier heb je allemaal van die boxdingen waar je tegenaan kan boksen. Gewicht heffen, loopbanden, van alles staat er. Ik weet niet of het op de foto te zien is, maar er ligt ook een groot zwembad hier. Of aan de andere kant, een van de twee. Nou, dit is waarom ik zeg ik wil een Dark Angel maken, een heks maken en een Dark Angel. Als ik met dit dingetje hier praat. Moet ik een scroll lezen en die moet ik een bepaalde opdracht doen en dan word ik een black magic ga ik in. En ik heb nu de add-on geïnstalleerd dat ik een heks kan maken en als ze een heks is, dan kan een heks eerst met die statue gaan praten een paar keer en dan moet ze met die gaan praten en daar praten en daar praten en daar en dan moet ze iets van 10 sims doodmaken en dan krijg je een skill van do you love me? Maar dan maak je iemand instant verliefd op je. Maar je hebt ook een tweede skull. Ik weet even niet meer hoe die heet. Maar dan maak je een sim dood. Met de heks. De witch kan je ook. Doodmaken. Logisch. Maar er is er eentje. En ik geloof dat Black Magic is. Die gebruikt een skite. Nee, niet. Dat is de witch. Nee, nou, ik weet het niet meer. Ik heb gewoon helemaal niet meer gespeeld. Maar sinds kort zijn de add-ons weer beschikbaar. Daar was ik al blij mee.
Dus ik hoef van jou geen heks te maken, maar van jou wordt een dark, een black magic user. Ik denk dat ik van jou een heks ga maken, dat kan ik nu al doen. Dan. Ondanks dat ze vampier is, kan ik het toch in een heks veranderen. Zo. Dan heb ik stap 1 heb ik in de procedé gezet. Ze heeft nu nog geen skills, geloof ik. Oh, wel. Oké, ze hebben wel, ja, okay, ze hebben wel skills. Maar je kan er niet echt iemand mee dood. Dus je hebt kans dat je met deze iemand dood maakt. Maar als je bijvoorbeeld. Maar tegenwoordig gaan ze wel gaan naar een brandblusser. Dus heb je ook geen. Het is niet. Het zijn geen. Niet de taal die ik ken. Maar ik let op die tekentjes. Ik denk dat je hiermee in je broek plast. En dat je hiermee stinken gaat. En dat je hiermee uitgehongerd wordt. En ja, dit verandert hem in een kikker. En die blijft net zo lang totdat je hem. Andere skill doet dat hij weer normaal wordt. Nee, zo heb je ook je charms. Als je Pelamortis kan je Sim niet doodgaan. Maar ik gebruik die skills nu nog niet, want dan zeg ik dat ga ik pas gebruiken als ik in het nieuwe huis ben. Want zij moet ten eerste met die kast nog praten ook. Want dan krijgt zij de tweede set skills, zeg maar, dat ze met de scout kan werken. En zij kan kinetische moorden plegen. Dus we hebben er een kinetic. Nog wat, dan pak ze met een ontzichtbare hand op en dan rapt ze iemand een kaart op de grond voor 10 keer. Dan kom maar geen op de stoep. En je krijgt je life essences voor en dat heb je nodig. Want als je. Dat niet heb, dan kan het zijn dat Margarijn ongevraagd bij jou op de stoep staat om je het leven te ontnemen. Yeah. Omdat je zijn werk niet goed gedaan heeft. Dat is mij nog niet gebeurd. Dus je moet om de avondklap iets van 10 sims per dag killen. Voor de life essences die je hebt. Alexa, set timer 25 minutes. 25 minutes, starting now. Oh ja, maar je gaat. Ik heb geen camera. Want mijn capture-programma die zit zo te kutten dat zo ben je aan het opnemen en ineens staat je beeld stil. Het heeft lang geduurd. We hebben een klein feestje. Ga niet. Zaterdag is dat. Oh, vanavond is dat. Dan gaat ze naar de pool. Een bal. Nou, je bent al uitgenodigd door iemand, dus dat hoeft niet. Ik kan me niet herinneren dat ik jou heks heb gemaakt. Maar dit is weer een andere. Replenish meditation. Ik moet even mijn video's. Oh, ik heb mijn video's gemist. Ik heb me niet voor herinneren dat ik haar niks heb gemaakt. Saga Alamein. Miaxa with a stew shazzle. Wiffaloy Arxnoid. Yurbik Zantar. Waba Hey Sochim. Yips. Turinga Yambala Yips. Quexinus. Aragoba Balakor. Ik ga studeren voor je tentamen volgende week. Ja. Ik zie dat ook af.
Je krijgt vanzelf een pop-up als het bal begint. Dus, Ja, ik laat de ruim nu dat doen, want hoef ze het niet te later op de week te doen. Dat is nu op zijn weekend. Dus, ze moest er wel over 3 uurtjes of zo moet ze naar de bal. Dat moet er wel op rekenen. Maar ja. Ah ja, ik had pop-up. Dan ben je automatisch geteleporteerd naar. Het kan zo'n duur om de map te roepen. Op te roepen. Want dat speelt zich hier af. Het auditorium. Hier is de school. En daar is het auditorium. En dan, als je die bal hebt gehad, dan gaan ze voor een afterparty en dan ga je hier naartoe. Ik kan er nog niet heen. Het is met mijn vampier wel gelukt. Die kon erheen vliegen, maar dan hebben die vliegen ding nog niet, dus dat gaat nog niet. Behalve jij wel. Kan jij er naartoe vliegen? Nee. Mijn andere vampier was er al een keer geweest. Toen ging het pas. Weet het alweer. Zo. Ja, die schoolpack is leuk, alleen het wordt een gauw herhaald. Want je hebt iedere zaterdag heb je dus een prom. Een bal. Ze zat nog niet eens op school, dus ik krijg al een uitnodiging om naar het bal te gaan. Dus ik was gecanceld, want. Dus ik ken nog niemand daar. Nu wel. Ze gaat met Yuki Berg. Het bal is een beetje gebukt, vind ik. Want ik had dat al een keer eerder opgenomen. Maar dat vind ik het verkeerd. Dus mijn sim was er al. En een paar uur later kwam haar date pas. Dus ik hoop dat het nu niet het geval is. Dus ze zijn ook verkracht aan het showen. Ik hoor het geluid. Daar is moeder. Ah. Je gaat niet kletsen. Nee, ze is met de dingen bezig. Je kan er wel even helpen natuurlijk, denk ik. Of kan het alleen met kinderen? Nou, dat kan alleen met kinderen. Oké. Je moet halverwege, kom op. Nee, jij niet. Ik ga openen. Zat er een deur al gebeld. Ah, ik heb de Sims 4 gespeeld. Wie is dat? Ah, hoe heet ze? Ja, ik weet wie je bent. Ah, weet je ook alweer. Holly Alto, ja. Ah, en deze stoel ook. Ik ben nog heel goed, was 19. 78 geloof ik, was 8 jaar. En werd deze stoel ook, maar die ging dan ook aan zo'n bamboe ding en ik kon je altijd zo lekker in schommelen. En dat ging zo te gek dat je zelfs kind zei, dat voel je ze gewoon van in slaap. Who the fuck are you? Ja, je bent een sim van mij, dat weet ik, maar nee. Dit ben jij, het is de vader. Gaat ze de bellen. Ze zit bij je. Ergens. Ze zit achter de computer. Nou, dan zit jij aan die kant of is dat moeder? Ik heb honger. Fasten away,
Nee, we gaan met Cassandra. Ik weet het alweer. We gaan met Cassandra. Cassandra heeft me gevraagd. En zo was het. We zijn niet. Ja, ze is inmiddels gebaar schoolleerling met de vier. Als gemiddelde, want ze was 10, maar ik heb dat teruggezet. Kan je doen met of niet cheat, kan je dat doen. Maar ze was al 5 was ze. Ze kreeg al 2 keer een uitnodiging of ze het even eerder van school wilde gaan. Nee, we gaan niet helemaal middelbare school afwerken. Tot het diploma. Je krijgt anders ook wel een diploma, maar die wordt dan opgestuurd. En ik vind het leuk als je ziet dat ze uit school komen. Want je gaat ook mee de klas in. De attracties zijn allemaal rabbit holes, zoals ze dat noemen. Dus je sim gaat naar binnen, maar jij kan niet mee. Yeah. Oh god, ik heb geen kleding voor de... Helemaal vergeten. Nou, misschien dat ze wat bijzonders aan heeft, want ik heb al de hele tijd niet meer... Nee, ik heb het haar heb ik niet. Ik ben met haar niet eens in de boutique geweest. Ik weet nog. Outfit wijzigen. Feest. Laten we dat maar niet doen. Nee, ik weet zeker dat dat niet van mij is. Nou, die mag. Dit is jouw outfit. Ah, oh, oké. Okay. Ja, klasse. Even kijken. We gaan. We moeten dansen stemmen op het eind. Royalty. Ja, dat gaan we maar meteen doen. Dan zijn we daar vanaf. Wat vind ik ook alweer hier? Op het eind bal stemmen. Cassandra. Ah, Cassandra is er al. Hey! Dat kan niet wel. Ik heb net gestemd. Ja, nou, deze heb ik nog gedaan. Stem voor het eindbalmaat. Oh, ook niet. Voor eindbalmaat stemmen. Er zit nog een bal rot op. Ik heb haar ook in een vampier veranderd. Maar dat vond ik wel passend. Ik heb het Nee. Oké, dat weet ik niet. Dat is iemand rot op. Je moet ook dansen. Nou ja, alleen dansen. Je moet zometeen ook stop met aanbehoeren.
Dat is wel een dans. Ik ken niet, je weet niet hoe je dat doet. Dat is geen cool. Dat heb ik al gedaan. Ah, daar heb ik een foto. Oh, kan het niet met hoe heet ze? Stop met aan mijn hoeren. Mijn vorige werd mijn Sim gekroond als koningin. Nou, ik heb wel een paar gestemd van echt. Dat is wel goed. Maar we krijgen geen kans om te dansen. Wat de fuck, man? En dansen, kom op. Ik was er niet meer. Ik hoop niet dat ik copyright op de muziek zie. Nou, ga je nou nog dansen of uit? Rot op! Oh, dat heb niet dat telt niet. Ja. Ga dansen. Ja, een drankje pakken kan wel, maar ik krijg ook opdracht om te eten, maar dat was geen voedsel. Nou is er wel voedsel, maar nou is er geen drank. Wel, dat gaat zo. Goud! Yeah, voor de tweede keer. Ja, we gaan naar de afterparty. Zo, is mijn getrouwe ook bij erbij? Ik heb het dus hier niet. Joepie. Als ik dit zeg, gerit. Nee, dan ga je alleen. Oké. Nee, je gaat niet doen, gaat niet doen. Er staat een pauze, misschien dat er nog meer mensen komen. En anders nodigen we er wel uit. Nee, niet op het café. Kijken. Nee. Nou, wat leuk. Mijn andere zin ging wel met Molly, ging wel met me mee. Ja, dan ga je eerst spookhuis. Dan pak je dan naar die. En dan pak je dan naar deze. En dan gaan we naar huis. Zo.
En tegen de tijd dat we klaar zijn, is toch iedereen weg. Dus, oh god, mijn andere papieren hebben ook dorst. Oh, we kunnen we nou niet kijken natuurlijk. Nee. Dan heb ik namelijk gouden, zilver en een gouden, bronzen. Gouden. Twee brons, geloof ik. En één zilver. Waar ga jij naartoe? Nee, ga naar hierop. Waar is u? Ah, hé hé. Zo, en daarna hierin, ruikje in de reuzenraad. En zoals je ziet al, iedereen is weg. Dat noemen ze een afterparty. Je kan shift tab gebruiken, maar dat helpt niks. Oh, ze komt er net uitlopen. Ja, dan kan je zien wat ze het reuzenraad in gaat. En ja, en wij blijven beneden. Nou, zonder dat het leuk gaat als je mee hebt, gewoon een beetje mee. Kun je al geen zin kunnen kijken. Maar ja. En een spookhuis ook bijvoorbeeld. Nou, dat was een miserabele bal voor je. Maar ja, dat zeg je, bent net een week naar school geweest. Dus ja. We doen het later nog wel een keer. En dan bedoel ik niet aankomende vrijdag. Dan heb je een beetje de sfeer van wat het hier is. Goed zo, dan gaan we nu naar huis. Wacht even, doen we anders. Sturing overdragen aan. Wat mij betreft mag je daar ook blijven, dat maakt mij niet uit. Maar ja, als ik je niet terug had, dan kom je nooit terug. Hè? En dan zeggen we. Oh, ik wil naar huis. Dank u. Ja, maar jij niet. Jij. Ja, dat is snel. Haha. Kijk, vampier is rennen. Dat is al lekker snel. Even kijken, moet jij niet voor je werk doen? Nee, dat heb je gedaan. Moet jij nog? Nee. Jij bent ook klaar. En jij? Rapport invullen heb je ook al gedaan. Nou, hartstikke mooi. Creëren voor event? Ja. Laat leven, ik begin mooi te krijgen. Oh, het is 17:50. Alexa, how many time left? You have 2 minutes and 40 seconds left on your 25-minute timer. Thank you. Oh, dat zou ik niet meer zeggen, dat zegt tegenwoordig zeker terug. Ik denk dat ik een patat ga bakken.
Ja, het zijn allemaal vampier-eigenschappen wat ze hebben. Allemaal vampieren. Ja, nee, die anderen zijn die waren vampier, maar die heb ik brein. Dan kunnen ze instant upgrades verrichten. Ik heb een add-on geïnstalleerd dat alles automatisch geüpgraded werd, maar dat is niet het geval. Quest. Want je hebt een add-on dat heet Instant Update. Upgrade. Cueva Parsecog. Everoy. Papillon Pashushi? Yukla Shibi. Hey, Mia. And Pabi Narvel. Frange. Zapis Moochie Peachy? Benja? Bari Eva. Okada. En die kan je maar één keer gebruiken in de 24 groep. Maar deze is dan bijvoorbeeld, maar ik heb een add-on. Alles wat in huis staat of geplaatst wordt, is al meteen geüpgraded. Krachten tonen. En ze zitten graag beneden. Boven heb je... Oh, kapot. Insta. Yeah, do your magic. Come on. Ik hoop dat hij het ook zo goed zo snel mogelijk weg is. Bedankt voor het kijken en ik hoop je deel 2 te zien. Doei doei!